Nou, zo gaan we het Koninklijk Paar dus ook welkom heten op de tomatenkwekerij van Empatec. Waarvoor vind je het nou spannend dat Willem-Alexander en Maxima hier komen? Nou, dat is bijzonder. Dat is wel bijzonder, hè? Maar spannend. Heb je geen lijst van zenuwen? Nee. Ik vind het wel hartstikke spannend. Ja? Ook wel heel leuk. Ik heb ze nog nooit in het echt gezien, dus ik ben wel benieuwd. Ja, dat gebeurt net iedereen, hè? Dat ze een koninklijk peer op visite krijgen. Nee, zeker niet. Nee. Hoe dan ik fotomootje van ze? Nou, misschien wel, maar ik denk dat ben ik zo'n monteur niet, dat kijk ik. Dus ik denk misschien gewoon eens amuseren. Dus dat is net helemaal uit. Nee, want dat wordt misschien wat onfatsoenlijk. Nee, maar dan zit je meer op foto te stellen te zien dan dat je er wat van mooi krijgt. Want dan was het echt beleven natuurlijk. Ja. Ik probeer wel foto's te maken natuurlijk. Ja, Misschien hebben we een selfie met Willem-Alexander en Maxima. ja, misschien, wie weet. Wat wil je met koninklijk peer de werknemers mooi aan? Ja, vooral vertellen met hoeveel trots dat onze medewerkers erop binnen dat wij zo'n bedrijf staande kunnen houden. En dat wij dus met deze doelgroep en door de mensen te ontwikkelen tomaten kunnen telen. Nou Jerk, dat je met nog een gesprek met koninklijk peer achter Sletten dwarren. Wat zal daar dan bepraat worden? Ja, dat klopt. We hebben veel mensen nodig die alle jaar binnen Pastiel werken hebben. En inmiddels uitstroom binnen naar oren bedroegen, boeten Empatec. En die mij vertellen over hun traject, hoe ze dat al hier ervaren hebben in Empatec. Ik ben natuurlijk ook heel groot op een kwekerij, wat de mensen hier al hier doen. Wij gebruiken hier zoveel mogelijk biologische bestrijders van onze plagen. Dat wij zo weinig mogelijk wasbeschermingsmiddelen hoeven te bukken. Want wij zijn milieukeur gecertificeerd. En dat wil zeggen dat zo duurzaam mogelijk en goed omgaan met het milieu.